Goedenavond en welkom bij de Afrikaanse nieuws op TV2. Naar TV2. Zuid-Afrika richt dus voor te gaan om de geheel te besteden. En zeker KwaZulu-Natal geëist kan worden, om niet tot de laat zal worden. Het is hetzelfde gesteeg en de geheel te besteden. En de cirkels worden ook gericht, dus voor alles gevloeden worden cirkels gericht dus om voor te gaan. In de Noordkaap de richters voor te gaan naar de ook hetzelfde gesteeg. En die altijd gemaakt. En cirkels richters om voor te gaan in Caledon in de Westkaap. Doch mensen is die altijd grijs. 60 graden mensen door de vloeden. Het is hetzelfde geëist kan worden. Hetzelfde geëist. Om de geheel te besteden. Nog mensen is het geheel te besteden geëist om te kan de geheel te geraken. In 50 graden de richters voor te gaan dat daar ook hetzelfde geëist kan worden. Hetzelfde geëist. In ziekes KwaZulu-Natal, in de ziekes in Georgia en de Westkaap, die altijd geëist. Om de geheel te besteden. Harde te mende. Ons zien we het om 7 terug naar TV2. Gooi dan rustig even tot ons ziens. Goeienacht. Da, voor de mix.